Toen waren we 4-0 voorgestaan, is het 4-4 geworden. Tegen Waarloos en 2-2 gelijk gespeeld, maar bon. Competitiematch. Ah. Laat de voorzitter. Nu 4 jaar later komen we terug voor met 4-0. 5-0 zal het wordt, maar 5-1. Dus dat lijkt mij stijgende lijn te gaan. Ik zou zeggen, Gerry laat ze maar knallen. Op de nog halen. Gerry, kom maar, Davy. Je hebt mijn kleren al. Zingen zeggen. Zingen, zeggen, zingen, zeggen! Hey, hey, hey! Zingen, zeggen, zingen, zeggen! Hey, hey, hey! Zingen! Hey! Hey! Zingen, zeggen, zingen, zeggen! Hey, hey, hey! Dan ga je schieten, man. Dat is niet. Dat vind je al niet. School, op de rangers. Goed spoten. Hoera! Ik zou dat gewoon met kosten broer. Ja, ik heb ook veel tickets dat, jongen. Nee, film is in dus. En dan doen we zo la la la. Zeg Gerre, waar trekt je eigenlijk op Jeroen Perceval? Nee. Jeroen Perceval. Die acteur. Ja, acteur. Dank. Heb je nog iets te vertellen over de match? Ja, ik denk dat we sterk beginnen. We nemen de wedstrijd meteen in handen. En komen dan ook, Man, doet dat licht aan, we zijn een interview bezig, zeg. we komen dan ook redelijk snel, denk ik, op 1-0 door onder impuls van een enorm sterke Bram met daarachter ook Davy. De combinatie van die twee spelers maakte dat we dan ook snel op 4-0 komen. Ja, en dan zit je op roos, dan zit je in een zetel en dan, ja. Dan kan je relaxer beginnen voetballen en dan gaat alles vanzelf. De tweede helft gaan we dan iets naar achter gaan leunen. We maken nog die 5-0. En dan uiteindelijk 5-1. Ik denk dat we daar tevreden mee mogen zijn. Dat het een mooie avond is geweest vanavond voor de Rakkers. En ik denk dat we met een goed gevoel kunnen leven aan die volgende wedstrijd. Dankjewel, Erre. Alternatieve cameravoering, dat moet allemaal wat sneller. Ja, dat is wel meer voor Engels komt, hè. Moeten we die keeper nog? Kom, die keeper nog. Dat is waanzin. Man van de match. En een reactie alsjeblieft. Maar die komt van Beunie, is dat wel op toe. Ja, we waren gewoon aan het spelen en dit is heel het spel goed. En ja, onze linkse flank, Erwin, die kwam goed voor doel en ja, een beetje nog besluitloos Erwin. Maar voor de rest ja, af en toe een vuile tikkel. Maar dan van nummer 17 en zelf verdienen van een rode kaart. Maar ja, wel een matchje in handen genomen en de tweede helft hebben we rustig één goaltje binnengeprikt eigenlijk. En het gaspedaal een beetje terug. We hebben deze week nog een match Europees en ja, we gaan er tegenaan. Het lijkt alsof dat jij en Bram elkaar blindelings weten te vinden op het veld. Ja, natuurlijk. Het is nu mijn derde jaar bij VV de Strakke Rakkers en we hebben elkaar ingespeeld. Ik neem ook meer en meer de positie van de nummer 10 in. En natuurlijk, Bram die weet waar hij moet lopen, zijn aanzekte spits. Zijn aanzekte spits en ja, ik moet gewoon die bal plaatsen en Bram maakt het af. Dat is geen probleem. Ja, Bram weet meer te lopen, weet waar de bal gaan komen. Oké, bedankt Davy en proficiat met je wedstrijd. Naast ons ook William van Dessel. William, misschien voor jou als doelman een iets rustigere wedstrijd, als ik het zo mag zeggen? Ja, kijk, we zijn er ook na een paar weken toch intensieve match. Voor een keeper een rustige match. Dat is ook plezant, spijtig van die penalty na 2 minuten. Ik heb het 5-0, maar kijk, kleine match, 4 jaar gestaan, met een mooie overwinning. Geet van der Hout, kleine cuts. We gaan even voort naar live actie. Mag ik wel vragen dat als we stemmen op de man van de match, dat je ook stemt op degene die dat verdient? Ik heb de dat jullie erachter had, dat was willekeurig geweest. Jij hebt er ook 8? Ja, ik heb wel echt... We gaan verder naar William. Wat? Ik heb op de file gestemd. Ik heb 8 keer op uw eigen gestemd. William, je had een goed zicht op het spel voor jou. Ik vermoed dat je heel wat goede dingen hebt gezien. Ja, ik denk het wel. Zeker heel snel en vooral dat we het spel bereiken dat we moeten brengen. We hebben een heel wat voetbalvermogen gekregen van Bram gedaan.
Ik denk dat we ons spel gespeeld hebben. Tweede helft Sommers komt een beetje drukken, maar ik denk dat we de mannen bij ons goed hebben kunnen opvangen. Waardoor we deze match positief kunnen afsluiten. Voor de penalty niet gefloten, wat bij mij toch een dubieuze fase is. Dan nu in 5-0 zou niet meer eens dik zijn. Waar zie jij deze ploeg eindigen? Ik denk, gezien onze kwaliteiten denk ik dat we goed moeten meedoen voor top 3. Persoonlijk hoop ik zeker niets meer. Ik denk dat eigenlijk is het een van de troonstoten dat ons door moet zijn. Oké, proficiat met deze match, ga maar vieren. Alweer, kleine gebeurt tot hier.